Hoi, leuk dat je weer kijkt naar een video van mij. Eerder had ik al een tutorial van een full face make-up look met alleen maar producten van Catrice. En het leek me eigenlijk wel heel erg leuk om hetzelfde te doen, maar dan met alleen maar producten van Essence. En ja, dat heb ik dus gedaan. Dus als je benieuwd bent naar welke producten ik heb gebruikt voor deze gezichtslook met alleen maar Essence producten, dan zou ik zeggen kijk eventjes gezellig mee. Als primer breng ik de All About Matte Oil Control Make-up Base aan. Als foundation gebruik ik de All About Matte Oil Free Make-up in de kleur 10 Matte Beige. De concealer die ik gebruik is van All About Matte en is een high covering concealer in de kleur 10 Matte Beige. Ik gebruik de Pure Nude Powder in de kleur 30 Nude Sand. Voor het contouren gebruik ik de Sun Club Shimmering Powder voor de lighter skin in de kleur 30 Sun Loft. Ik gebruik de Blush Up Powder Blush in de kleur 20 Pinky Flow. Voor onder mijn ogen gebruik ik de Big Bright Eyes Highlighted Nude en dit is een highlight potlood. Op andere delen van mijn gezicht en op het wenkbrauwbod gebruik ik de Zoclo Cream to Powder Highlighter in de kleur 20 Bright Up Your Life. Ik wil mijn gezicht helemaal mat maken en hiervoor gebruik ik de All About Matte Fixing Compact Powder. Ik teken mijn wenkbrauwen bij met het Eyebrow Designer potlood in de kleur 04 Blond. Ik zet mijn wenkbrauwen met de Lash & Brow Gel Mascara. Ik gebruik de I Love Stage Eyeshadow Base als basis voor mijn ogen. Ik gebruik het All About Nude Eyeshadow Palette en ik breng als eerste op het bewegend ooglid tot halverwege de vierde kleur aan in het palet.
het andere gedeelte van het bewegend ooglid naar de buitenkant, breng ik de zesde kleur uit het palet aan. Ik blend deze kleur uit en hiervoor gebruik ik een blending squashje van Essence. In de arcadeboog gebruik ik de vijfde kleur van het palet. Hiervoor gebruik ik een kwastje van Essence. Deze kleur blend ik ook uit en hiervoor gebruik ik een schoon blendkwastje van Essence. In de ooghoeken breng ik de eerste kleur uit het palet aan. Ook hiervoor gebruik ik een kwastje van Essence. Ik breng ook kleuren aan onder mijn oog. Ik gebruik hiervoor eyeliner kwastjes en ik begin met de kleur die ik gebruikte in de arcadeboog. Daarnaast breng ik de zesde kleur aan van mijn palet. De donkere kleur die ik in de buitenste ooghoek heb gebruikt. Naar de binnenste ooghoek breng ik de vierde kleur uit het palet aan. En hiervoor gebruik ik een kwastje van Essence. Ik gebruik de Easy to Use Eyeliner Pen en zet hier een strakke streep mee met een lichte wing. Op de waterlijn gebruik ik de Long Lasting Eye Pencil in de kleur 01 Black Fever. Mijn wimpers krul ik met de wimperkruller. Deze is niet van Essence. Ik gebruik de I Like Long Lashes Volume and Length mascara. Ik breng deze zowel op de onderste als de bovenste wimpers aan. Ik omlijn mijn lippen met een lippotlood. Ik gebruik de Long Lasting Lip Liner in de kleur 9 Purple Me. De lipstick die ik gebruik is een nude kleur. Dit is de kleur 01 Wearing Only a Smile. Ik breng ook nog een lipgloss aan over de lipstift. Ik gebruik de XXXL Nude Lipgloss. Dit is de kleur 04 Soft Whisper. Het luchtje die ik gebruik is Like a Day in the Candy Shop. Dit is de 50 ml versie. Dit was het dan, de make-up tutorial met alleen maar producten van Essence. Ik hoop dat je het leuk vond om te zien. Ik heb geprobeerd om eigenlijk allemaal producten te gebruiken die gewoon ook nog te koop zijn. Ja, dat is gewoon het handigst, vind ik zelf. Ja, het extra wat ik heb toegevoegd is het luchtje. En, nou ja, ik hoop in ieder geval dat je het leuk vond. En ik wil je bedanken voor het kijken en heel graag tot de volgende keer. Doeg!